ligt ergens nog die helm. En dat kuras, bestaat het nog? Geringschat, ongedragen, laat dit tijdperk, wat eens van geest en ras getuigde, roesten. Joelen, spot, weeklagen, hees natellen van goud. Onder de lage wolken klinkt anders niet. De rest werd as. De rest, de handen van een prins, het hoofd dat eenmaal uit genot zucht, vastberaden het edel hart bevrijde in een geloof en in een op genade of ongenade strijden, tot geestdrift met beheerste daden uit keurbende een volk oogste, schoof aan schoof. Konden de groten die hun jeugd voorbij bezield oorlogden na een reeks geslachten weer jong terugkomen. En stond ook hij, zo en thans weergekeerd, en hier, bij machte ons te verstaan naar daden en gedachten. Hoe zou hij ons dan aanzien, u en mij? De dag gaat uit. Niets wordt er meer gehoord dan uit ver dorp kinderen die spelend schreeuwen. Maar hier staat in waklicht dat, nog doorgloord van eeuwen her, kwijnt door op handen sneeuwen, dit beeld van voor hij vocht, dat na vier eeuwen, thans op wat inkeer zich afvroeg, antwoordt. Zwijgzaam en terughoudend, haast alweer afgewend is de blik. De zijdelingse ogen dralen mismoedig, ziende van heinde en ver de hevigen ontzield, de zielsbewogen onontmand. En zijn armvolk, den geest verloochenend, vallende uiteen in benden, her en der. Zoals den oogopslag houdt ook die mond, hoog misprijzend, teleurgesteld, omvreveld. De korte winterdag heeft uit, en rond dit huis, waar hoop aan wanhoop zich benevelt, ligt het voormalige in stilte en ijs gekneveld. En wat de toekomst bergt, blijft ondoorgrond.